Het principe is, deze padjeren, die doen we voor 2 treden vol met karbeet. En dan vlak vol met water. En dan vergast het karbeet. En via deze slang gaat het die onderste tank in. En vanmorgen hebben we die onderste tank gevuld met 200 liter water. En als je juist, daar rent een piep van de bovenste naar de onderste. En die rent helemaal terug naar beneden. En dan totdat het water in die onderste zit en het gas wordt er bovenin drukt, wordt het water in die bovenste tank drukt. En dat kan je er op de zijkant zien met een pijlglas hier. Hoe volle gas het er in feite in de onderste tank zit. Nou, en die zit 2 treden vol ongeveer. Nou, dan via deze gielslang, dan kunnen we het gas eruit tappen met een luchtslankje, een luchtspuitje, vullen we de bussen. En ongeveer 7 seconden, dan hebben we het mooiste resultaat. Het kanaal is het beste, als de goede verhouding. En dat kan ik wel een shell voor de gear. Wat voor taak hast u hier eigenlijk? Net zo vol, ik zit 1 keer in het kwartier met de bus, denk ik. 1 keer in een kwartier, nou dan ga je even tijd voor oren dan net dan. Ja, en wat ben dan die oren dingen? Een beetje praatjes met je en een biertje drinken en een sigaren roken of zo, zo'n soort ding. Ja.